is ja. Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Nee jongens, hartstikke leuk, oprecht, hartstikke leuk dat je er zit. Michel zei dat eigenlijk, we moeten die jongens hebben. Want... Ja, jongens, even een beetje aandacht, dat zou ook leuk zien voor ons. Dankjewel. Ja, het draait wel om us, hè? Laten we eerlijk zien. Nee, flauw wel. Ja. Wacht even, staan wat teksten? Ondertiteld. Die gaat bijna een keer krijgen getekend in de kier, dus had hij die rustig. Ja, had hij die rustig. Ja. Ja, en Michel zei het, we moeten die mannen hebben, want we maken ongeveer, het doel van de content is Michel hetzelfde, de lui laten lachen en een bepaald publiek bereiken. Dus hartstikke leuk dat jij zit. En wie voelt dat hij hem in Maastricht te zien? Onheimlich. Wat blijft? Ja, dat is Duits. Ja. Ja, daarom. Ik dacht, ik ken nog Duits schon kallen. Nee, ja, mooi. Ja. Zeer mooi, niet gedacht. Leuk dat het kan. Ja, toch? Ja. En vertel ons heel even voor de lui die u niet kennen, en die mij lieken het sterk, want je zit overal op het internet. Wat doet je precies online? Nou, wat doen we precies online? Memes maken. Nou, zo ben ik begonnen. Podcastje maken. Voornamelijk met de focus op Parkstaan een beetje op de korrel nemen. Kijk, en daar houden we weer in Maastricht natuurlijk enorm van. Hè. Die van Parkstad was zichzelf op de korrel nemen. Dat is heerlijk, hè? Zelfs sport moet zijn, toch? Ja, zeker. Ja. En dan met die wc-beurs, zo, dat microfoontje. En ja, geniaal. Ja. Echt top. Het is ook helemaal leuk kijken en voor dan interviews in de doen zijn, dan dat we echt zo na 2 seconden zo denken van, ben ik nu eigenlijk in de wc-borstel aan het kallen? Ja, leuk. Wat is een gemies bekeken video? Nou, dat is net van onszelf. Dus denk ik dat je van die vrouw goed kerk gooit. Hoerenpiemel. Is dat Wacht even, wie kent die? Wie kent de hoerenpiemel video? Is dat niet een Mondoverne of zo? Hoe iemand... Nee, dat is, ik geloof dat is gewoon een vrouw die is op vakantie in de Provence of zo. En dan is het filmen wie schön het door is en dan valt het. Ja. Hier is nog een grapje. En wie heb jij de video weer gekregen? Ja, dat gaat zo snel, weet je. Ik snap ook eigenlijk net dat ze dat zelf durfschikt, nog enge. Maar dat gebeurt dan en dan kunnen bij ons terecht en dan, dan best de shark. Ja. En je hebt het af en toe natuurlijk ook over de Maastrichtenaar, hè, van Maastricht. Ja. Wie zou dat gedaan? Hoezo doen jullie zo voor kerkradenaar? Ja, maar even serieus. Veel vinden dat zo dat het een beetje bij is ook leuk, vind ik, persoonlijk. Ja. Dat is eigenlijk de vraag hoe ik naartoe hè? Een beetje opnemen met elkaar. En wie vond, want jij reageert al wel eens onder onze video's. Ik vind het fantastisch wat je deed. Ja? Vertel, kom, fabriciteer, kom maar. Ik meen het oprecht, ik ben vaste luisteraar van u. Ja. En weet je, wanneer er gaat is over Parkstad of zo en Gerard het daarover, dan krijg ik dat meestal van 6 nu doorgeschikt, maar dan had ik dat lang gehoord. Ja, maar dat vinden we natuurlijk heerlijk, hè? Want het is natuurlijk elkaar een beetje... ik hou van leuke concurrentie onderling. Vooral als dadelijk volgende maand is er weer MVV Roda. Wat is dan lekkerder dan die van Kerkrooij kunnen plagen en die van Kerkrooij wat lekker Maastricht kunnen plagen en dat zonder... met humor. Met humor, ja juist, met humor. Ja. Daar hou ik echt enorm van. Dus ja, dat is gewoon heerlijk om op positieve manier met de jongens aan tafel te kunnen zitten, snap je? En ik denk dat dat op zich ook wel voor heel veel luid dat die denken, maar het is in het verleden en vooral met MVV Roda, Zuidex misgegaan tussen Kerkrooij en Maastricht en het kan ook op deze manier toch? Echt zitten. Ja, ik mag hier al jaren niet meer komen. Maar zij niet meer komen, hè? Nee? Hebben ze stadionverbod? Ik zou dat bandje wat ze hebben gekregen bij binnenkomt, hou die gewoon op, hè? Hou die gewoon. We hebben een keer tot de wedstrijd tegen het stilgelegen. Zoals die op het veld doen. Nee. Dat is juist niet. Ik word net. Nee. Ja. Hey, we hebben altijd een keertje, hè, je luistert of kijkt elke week. En daar staan dilemma's op een vraag. We gaan door naar de eerste dilemma. Liever elke wedstrijd van MVV bijwonen of hier naartoe verhuizen? Shit. Mag ik zelf de plek in het stadion uitkiezen of niet? Nee. Dus gewoon tussen de MVV'ers. Je hoeft niet in Nederlands te gaan praten. Oh, sorry. Ja. Inderdaad. Ik weet niet wat je aan het doen bent. Godsamme. Ik vind het echt moeilijk, maar ik denk hij naartoe verhuizen. Ja? Wie kerel. Er zijn natuurlijk best wel wat Roda fans die ook gewoon in Maastricht wonen, dus ik denk wel dat het gaat. En die?
Nou, ik was vorige week kijken van Hoesie, dus... Dus ik Oh, de keuze bijna gemaakt. Ja. Spoiler. Ja? Spoiler. Hier kan je trommelkop verhuizen naar Maastricht. Ja. Heerlijk. Dat Dat zou is ook een ik probleem met het postadres dan, hè? Ja. En als je nu een introotje moest maken of een video over een Maastrichtse teken, zou ze de voice-over eens willen doen? Van wie zou ze het gewoon? Hey Tube, we zitten hier in een zaal en... Zou ze dat eens willen doen? We willen de audio gebruiken voor in onze video's. Hey, en een type, jullie luisteren vandaag naar een Maastrichtse kwartiertje of zo wat. Hoor. En blijf vooral luisteren en niet na 2 minuten afzetten, want je bent er snel vanaf. Ja, leuk. Applaus. Leuk. En dat stieg altijd de voice-overs. Van de Parkstad Reviews. Ja, als je gaat huurt dat is, hij zit aan de Maastricht-Aken Airport en dan komt dan een of andere UFO over. Nee, meestal doen ik wel de voice-overs, joh. Voice-overs, ja. We dan plekken bezoeken en dan vertel ik toch het over. Ja. Maar wieveel oor zit je gemiddeld in het account Zou je dat actief? echt weten? Maar ik ben uit. Het zijn echt, ik denk wel een 25 bis 30 uur. Echt? 25 tot 30 oor. Zo. Maar er gaat echt veel tijd in zitten. Ja. En zeker omdat we natuurlijk ook wel verdund gaat dingen met gemeentes samen in Parkstad en verdund wel eens gaat betaalde opdrachten voor dingen. Ja, dat geeft gewoon echt veel tijd in. En dat doet je echt neven je banen? Of, wat doet je zo voor de rest? Ja, UWV. UWV. Dat is echt geen grap. En zit je, Michel vroeg zich dat af, hè? Dat andere accountje moest je erover Oh had. ja, dat Limburgse overheid. Is ook van u. Nee, is dit van ons. Je kent die jongen wel goed, maar die wil liever anoniem blijven. Maar dat gebeurt er niet meer zoveel op, toch? Nee, want dat was op een gegeven moment echt ging dat helemaal viral. En daardoor ben ik ook bij Utrecht gekomen. Maar inderdaad, dat is het minder geworden. Ja, weet je wat het is? Ik heb er ook wel eens met de jongen over gekald. Van, ja, weet je, het is lastig, want de jong kunnen dus vols. Dat ze dan voor gans Limburg content moest gaan verzinnen. Terwijl ze daar graag in de binding eigenlijk met wat in Venlo of zo gebeurt. Ja. Boeitje, jongen. Maar kreeg je vanuit Parkstad zelf ook wel eens negatieve reacties? Nou ja, wel eens van de boomers, hè, die dan denken van, nou, is dit de manier waarop je kerkraad in het licht moet zetten? Ja. Boerenpiemel. Maar dat doet hier niet, hè? Dat doet ze zelf. Nee, dat doen ze zelf. Ja. Dat is wel zo. Ja, precies. Dat heb ik natuurlijk ook met roze hekje in Maastricht gehad. Ik had even verwacht dat bureau Maastricht een nieuwe stad, bureau Kerkraad is. We worden ook een beetje jaloers eigenlijk. Ja. Ik denk wel dat Veurben en Kerkrade en Parkstad echt wel meer verdienen een politieserie te hebben. Is dat zo? Ja, dat denk ik ook. Ja. Of wel gewoon ook fel Dat zou meer wie Big Brother zien, gewoon 24 uur. Kan ze dat bekijken? Zo'n bodycam. Wat is uw doel eigenlijk? Want veel van ons doel is eigenlijk duidelijk. We hebben niet echt een doel, zeg maar. Dit is al eigenlijk meer dan te verwachten. Maar heb je, zeg maar, is dat, hè? je zit er een beetje een... Doel is jool in Kerkrade. Ja? Jool is jool, hè? Ja, Dus wat is het jool? Ja. Want je zit er dan redelijk commercieel dat je ook van alles te met. Maar dat wil ze natuurlijk niet doorslaan tot alleen maar... Ja, wat is ons jool? Hebben jullie? Nou, we doen eigenlijk alles wat we zelf wel leuk vinden. En wenn we het niet leuk vinden, doen we nog net. Dit vandaag voor een uitzondering. Nee, ja, we weten het eigenlijk ook niet echt. Geloof niet op een serie. Dat was inderdaad zo'n Je moet aan dingetje onze van- kant, hè? Wie lang heb je inderdaad bedacht om ja te zeggen van oké, we gaan naar Maastricht? Oh, echt snel eigenlijk. Ja. Nee, maar Ja, dat is supersnel. wel tricky om natuurlijk in de businessruimte van MVV. Je wordt natuurlijk eens een andere locatie. Maar om de businessruimte van MVV, ja, daar even te komen van. tricky. Nee, maar ik kan me indenken tot we hetzelfde ding zijn. Dus niet, ja, moet het dan wel lang van beginnen? Ik kan niet vertellen dat we net met de auto zijn gekomen van Kerkrade Tropicaal. Ja, met de doelbewuste reden dat we onze wielen nog graag willen houden, ben ik ook wel En een multiplaat, toch? De multiplaat. Ik moet zeggen, ik ga nog niets met mijn bedrijfsbus naar Roda. Nee? Want veel doen... Geest wel, gaat er een week, hè. Nee. Eindelijk per seizoen is van met MVV de naartoe moeten. Maar dan ben ik ook altijd redelijk bang dat mijn bus op de kop ligt. Ja. Ja. Ja, het is toch een beetje gezonde dingen. Ik ken ook het Roda supporters. Maar wie lang heb je dan nu even aan te denken?
Ja, echt niet lang. Nee, ja, ik vind het concept gewoon leuk. En het ahoerongerij vind ik leuk. Dus ja, dat werken voor Gerard met. Ja. Ja, veel vond het ook meteen toen Kenneth stuurde van nee, die jongens komen. Oh, voor alle drie wel tot verdachte. Oh, superleuk om dat inderdaad een beetje bindend te maken. Hè. Beetje internationaal ook. Hè. Ja. Hey, maar zeg maar, wilt je met je kanaal Limburg kennis laten maken met Parkstad? Of wilt je gewoon vanuit Parkstad zenden, zeg maar, aan de inwoners en de taal? En... Beide. Okay. Beide. We hebben ook bijvoorbeeld de afgelopen jaren een samenwerking gehad met Limburgs Museum in Venlo. En dat wordt eigenlijk met als doel om lui buiten Parkstad kennis te laten maken met wat bij ons aan de gang is. Ja. Dus, maar ook vooral Parkstad zelf echt op de kaart zetten met onze. Er zit wel immer een serieuze ondertoon in. En dat, ja. Ja, ik hou wel een beetje van de zelfsport wat daarin zit. Ja, heerlijk. Ja, moet ook, want anders kent wel echt de ganse tijd negatieve voor Parkstad zitten willen. Maar ja. Ja, er zijn ook toch best wel dingen hoeveel ze hadden van bij het stadion. Daar hebben ze allemaal dingen best wel goed aangepakt. Six Sense ligt niet in een park. Dat ligt bij die andere jongen, hè? En het einde van Vols. Volgens de Meers is een beetje zo'n overgangsgebied. Hè? Ja. Ik vind helemaal dat het toch 0 voor 5 is. Boven eigenlijk. Six Sense. Kom moet het zo. Ja. Ja, eigenlijk. Ja, niet. Ik heb daar laatst met Melissa nog een lunch gehad. Voor de verjaardag. Ja, jongens. Wat is uw verdeling? Ik doe eigenlijk meer de achtergrondzaken, dus en ik sluit me meer komt dat journaal. Als er een gepresenteerd wordt worden, dan ben ik dat. Ja. Oké. Maar gisteren nog tegen gewoon de twee mannen die dat doen. Je hebt daar wij niks mee. Ja, voor Zundwalen nu langzaam, omdat het kost gewoon echt veel tijd. Zundwalen kijken om het team uit te breiden. Daarvoor hebben we ook Lars metgenomen. Zie je dan ook jongens wat ze willen werken daarvoor? Lars Lies zit erachter. Dus Lars deed nu gaat dingen voor ons en het moet nog echt van de angst dan kreeg het gewoon net bijgebeend. Ja. Maar je mocht niet aan tafel even. Nee. Dat is nog nog. Dat is ontgroening. Ja, sorry. Als het weer een drinken is dat? Als ze met nog is de Bob. Durft, dan mag ze er misschien niet komen. Dan mag ze beginnen bij Kierkruid Tropical. Ja, leuk. Ja, welkom Lars in ieder geval. Ja. Make a wish. 3 minutes of fame, hè. Heerlijk. Zien er even kijken, even kilo of alles een beetje metgenomen hebben. Zo is de tweede stelling. Oh ja, die stelling heb je nog, hè? Ja, dat vind ik wel een gooie. Ja, dit is lastig te beantwoorden, denk ik ook. En ik weet nog niet of we daar überhaupt nog wel tijd voor hebben. Wat is het mooiste aan Parkstad? Wie was dat? Ja, de snelweg naar Maastricht, toch? Nou, ik denk dat, ja, wat is het schoonste Parkstad? Nee, dat is natuurlijk flauw, hè. Maar veel hebben we het ook al eens over gehad. Je treden ook allemaal. Ik heb opdrachtgevers staan. Dit is. We steken natuurlijk de draak te met. Maar wat is voor u persoonlijk echt dat ze zegt van dat moesten niet vergeten? De mensen. Ja. Nee, oprecht. Mensen zijn echt zo puur. Ja. Dat weten jullie allemaal. Er wordt iemand nerveus. Dat is ook iemand. Ja. Nee, ik denk wel echt de lu. Ja. En ook wat we wel eens voor de camera kregen, dat is gewoon allemaal ongecensureerd wat lu gewoon echt op de dus werpen. Op de tafel, hè? Ja. Op de dus. Nee, ja, af en toe even. Nee, je hebt een ander dialect. Ja, dat maakt het toch wel de lu. Ja. De puurheid. Kies je, als je iemand voor de camera, dan zus je natuurlijk van, daar kun je bijna aangelopen die moeten voor hebben. Ja. Of kies je er niet zo goed? Nou, jawel. Ja. Maar als je net zo mensen door geilen of zo loopt, dan is dat gaan niet moeilijk. Ja. Er zijn wel, ik moet wel zeggen, de laatste keren dat we straatinterviews gehouden hadden, herkennen mensen wel de microfoon en dan zijn ze toch het huiverig, maar dat vinden ze nog immer. Nee. Heel mooi, echt zeker. Ja. Dat heb zij ook als ze door de stad. Ja, zeker. Maar minder. Vooral minder. Dat vindt ze wel. Godzeker, maar. Zullen we eens de proeven de som nemen? Heb ik een hand voor je zeepien bij Maastricht, hè. Dat het veel minder is. Ja, op een andere manier denk ik. En dat waren veel gekkies. Veel van een België. Ja, alles bij. Allemaal bij het ging allemaal de zus over de grens, hè. Nee jongens, ik wil in ieder geval super bedanken dat je even naar Maastricht is gekomen. We hebben nog geld. Wacht even, we hebben een cadeautje voor u. Maar ik ga even loeren, hè. We hebben een cadeautje voor u. Veers van de peers, mag ik wel zeggen. Hoe hebben ze hem gelaagd? Gaan eens even kijken. Er is alleen in de druger, gaat gekrompen.
gewoon even loeren. Het is geen fles wien. Dat tuurtje dat laten we even, hè? Ja. Nee, jongens, zou niet durven. Wat is dat? Wat zag je toch aan? Nee, dat zou in het tuurtje. MVV. Nee, gek. Dat is gewoon een tuurtje. Dat, Jongens, gedoetje van de dit is wel echt een uniek shirt. Dat bestaat van Kloer. helemaal niet. Dat is nog nooit voorgekomen. Kijk. Applaus! Hoofdsponsor van MVV. Dat is nog nooit voorgekomen. Ik zal even de jongens van MVV laten zien. Sal. Ik schaam ze uit, hè. Volgend jaar is het realiteit, hè? Dus, Die derby shirt komende januari. Wanneer dus ja, verhalen ze gaat vermoeden toch het unieks. Dank, man. Het is een En je officiële hebt, shirt wel, hè. Dus, Het is gewoon het shirt. Heb je er een plekje, heb je een kantoor of gehad, of moet je altijd Nog vliegen? niet. Sinds we mee bezig. Leuk om in te lezen, maar dat moet je zelf weten Dat is natuurlijk. ook Maar, wel, dat hangt van Roda nu net krijgen. Nee, joh, dat niet. ja, dus, Nee, dus ja, dat dames en heb ik heren, voor gewoon rust. oprecht Applausje. respect. Superleuk van de jongens. Dankjewel.